Ben je nou goed mag van? Nee, niks, dat is scheiding, hè? Dus wie mag het eerste stuk straks starten? Kijk eens aan. Nou, heel goed succes straks. Tot aan tijd. Kijk nou. 4, 3, 2, 1. Start maar! En dan gaan we nog. Succes allemaal. Geniet ervan. De boy natuurlijk van Boer en dan volgt naar Kravenbout. Zet hem op en zo zijn ze allemaal betrokken. Alle deelnemers en teams aan Marathon Zeeuws-Vlaanderen. En gaan we hier een hele mooie dag toe wensen. Leef hier in Zeeuws-Vlaanderen van het weekendje topsport. Terwijl vandaag hier natuurlijk met de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. De eerste loper, ik mag redden, geef een groot applaus. De eerste loper. Ja, de volgende lopers die mag redden, die horen nog steeds binnen de top 20, de eerste 20. Ja, dat zijn de 35 stadsredders, de 37 loper, ik mag redden, geef een groot applaus. Ja, deze groep hoort ook nog binnen de eerste 50. Dus als ze nou in één keer komen, doe ik dit uit. Waar zijn mannen met
Watercola. Voor drank. Watercola. Dertiende editie, en we de tijd van 2:28:21. Applaus, tweede plaats, Peter Biewinga. 2:38:59 officieuze tijd voor Peter Biewinga. Een wedstrijd van 290 kilometer. De Spartathlon. Van harte gefeliciteerd Leonie, wat heb je dat fantastisch gedaan vandaag. Ja, dankjewel. Tweede plaats en Mieke Duppel, de knappe tweede plaats hier zo bij de dames. Overal van harte gefeliciteerd, vorig jaar dus derde plaats en nu dus een knappe tweede plaats. De overal winnaar in deze marathon Zeeuws-Vlaanderen. En volgend jaar neemt hij zijn maandje mee. Maar dit jaar mocht hij alleen genieten in marathon Zeeuws-Vlaanderen. Een groot applaus voor Leendert van der Lucht.